stadion Geurstelt, aan VV Maastricht, van Rotterdam. En dames en heren, zoals aangegeven, vraag ik jullie die 2 minuutjes om even respect te hebben. Zo dadelijk voor die 1 minuut stilte voor Frans Curver. En nu eerst even voor het Maastrichtse gebruik om samen met Beppie te zingen een Maastrichts volkslied. Ja, die